Ik ben Jurie Mucher en jullie zijn op onze hoofdlocatie van Mondriaan. Mondriaan is een geestelijke gezondheidszorginstelling. Wij behandelen onder andere hier kinderen, jeugdigen, ouderen. We hebben hier ook verschillende soorten therapieën, muziektherapie, arbeidstherapie. We hebben ook een zwembad. En ik wil jullie vandaag wat meer over Mondriaan en over mijn functie vertellen. Ik ben hier terechtgekomen via mijn bijbaan. Ik heb hier ongeveer 4,5 jaar in de schoonmaak gewerkt. Daardoor heb ik het gebouw goed leren kennen, de medewerker, de mensen, onze verschillende soorten doelgroepen. Maar in het tweede jaar voor mijn afstudeerstage voor de associate degree heb ik stage gelopen voor HAGO Zorg in het MUMC. Maar uiteindelijk sprak de GGZ me toch net iets meer aan en heb ik ervoor gekozen om mijn afstudeerstage te gaan doen bij Mondriaan. En dat heb ik gedaan voor het facilitaire team en vastgoed. Daar ben ik vooral bezig mee geweest met duurzaamheid. En nu ben ik hier werkzaam als stafmedewerker faciliteer. Mijn functie houdt in dat ik gedeeltelijk bezig ben met projectmanagement. En mijn eerste project is het optimaliseren van onze service desk. Dus ik ben werkzaam bij de front office. Om een goede nulmeting te maken ga ik hier dus ook echt meewerken. Dus dat doe ik door één dag in de week ben ik hier. Telefoon opnemen, mails beantwoorden, topdeskmeldingen afwerken. En verder kijk dan ook naar onze werkinstructies. En onderzoeken ook van ja, hoe moet de klant benaderd worden. Want we hebben te maken met verschillende doelgroepen natuurlijk. En met de andere 50% van mijn functie houd ik mij vooral bezig met duurzaamheid. Waaronder gebouw en techniek, energiestroming, voeding en afval. Ja, wat hebben we bijvoorbeeld in ons restaurant gedaan? Koffieautomaten voorzien van een ecostand, het voorkomen van sluipgebruik, dus apparaten uit te zetten die we niet gebruiken en koelingen gebruiken alleen wanneer ze nodig zijn. Een van de projecten waar ik mee bezig ben is bewustwording van personeel. En dat doen we natuurlijk in het kader van maatschappelijk ondernemen en verduurzamen. En daarnaast zijn kosten behoorlijk toegenomen. Dus we proberen onze personeelsleden bewuster te maken van omgaan met energie. Dus probeer zoveel mogelijk gebruik te maken van ons daglicht. Zet schermen en monitoren uit als je ze niet gebruikt. Ja, en verlaat je een ruimte, zet de verwarming er natuurlijk ook uit. Blijf jezelf vooral vernieuwen en ontwikkelen. Dat heb ik gedaan door deel te nemen aan het project De Groene GGZ. En dat is een project dat houdt zich bezig om behandeling voor patiënten buiten te laten plaatsvinden. En de tip die ik aan jullie wil meegeven, probeer zoveel mogelijk meeloopdagen te regelen, afwisselende bijbanen te nemen. Want dan ga je echt achterhalen wat jij leuk vindt.